Hallo en welkom weer bij Vinoniek. Vandaag, ja, ik sta op een gekke plek. Ik sta in de garage, je ziet het. Mijn Vinoniek bolide is in reparatie, of eigenlijk gewoon voor onderhoud. En ik sta hier bij mijn vader in de autogarage. En ik ga een filmpje hierop nemen. Ik ga de meest bizarre wijn ooit proeven. Iets wat ik nog nooit eerder heb geproefd. En ja, we zien wel waar het schip strandt. En ja, hier is die dan, de spraakmakende blauwe wijn. Passion Blue heet het. En ik heb geen idee wat ik hierin met aan moet. Open blik, we duiken erin, we gaan hem proeven. Wat is dat nou? Die blauwe kleur. Die blauwe kleur is een stofje uit de schil van de druif, van een blauwe druif. En dat heet anthocyaan. Dus een druif-eigen stof dat wordt teruggebracht in de wijn. En daardoor krijg je dus de blauwe kleur. Het is als punica in de neus. Tropisch, zoetig, bijna chemisch toon van snoepgoed. Het is correct, het is vlezig, het is wat zoeter, het is wollig in de mond. Net genoeg zuurtjes, als een zuurstok ook heel veel zuren heeft, maar ook heel veel zoet heeft. Het is niet onsmakelijk, maar het heeft een nul karakter. Het heeft niks wat ik vind wat wijn moet zijn. Het heeft absoluut geen ziel, geen herkomst, geen potentie, geen emotie. Maar ja, als je 18 bent en net 18 bent geworden en je wil niet meer zoete likeuren drinken van blauwe kleurtjes en je wil toch meedoen en je wil toch iets grappigs neerzetten op je feestje. Nou ja, ik zou zeggen, maak het ijskoud, serveer het liefst nog in een martini glas met een rode kers, een zoete rode kers op een stokje. En het is hartstikke feestelijk. Maar of dit nou wijn is? Nou, ik hou het voor gezien. Ik zeg, als je het wil kopen, koop het dan bij de Jumbo. Je betaalt hier ongeveer een tientje voor. En nou ja, of je het de moeite waard vindt, moet je zelf weten. Het wordt waarschijnlijk een enorme zomerrit. De wijn voor op het terras en voor op het strand. Je zult het veel zien. Ook de Gal en Gal gaat dit opnemen in een assortiment. Dus het wordt een breed gedragen product. En ja, een beetje blauwbekken dit jaar. Bedankt voor het kijken. Ik wens iedereen heel veel plezier met hun blauwe wijn of welke andere zomerrit die ze hebben. En mijn autootje staat klaar. Ik ga er weer vandoor. Ik zeg tot de volgende keer. Tot Vinoniek. Doei!